Zeeland? Jongens, we gaan naar gemeente Rijmerswaal. Ja, niet alleen toeristen houden van Zeeland, maar ook vogels. Je hebt natuurlijk vogels die hier altijd permanent verblijven, maar ook vogels die hier tijdelijk zijn. En daarom is die delta zo ontzettend belangrijk. En er wordt natuurlijk ook heel veel onderzoek gedaan. En daarom gaan wij nu bontbekplevieren ringen. Aan de rand van de Oosterschelde. Zo, dat ben ik. Hey Ted. Dag Frederik. Hoi. Ja, uitstekend. Dat is je zoon. Dat is Maarten. Ja. Hoi Maarten. Hoi. Free. Hoi. We gaan lekker aan de zeezijde van de dijk kijken. Goed zo. Ted Sluiter is gepensioneerd boswachter. En ik ken hem nog van eerdere tv-opnamen. Vandaag doet hij hier onderzoek met zijn zoon Maarten. Hey Maarten, wat doe jij precies? Ik ben vogelonderzoeker in het deltagebied. Dus voornamelijk hier? Ja. Dit is ons deltagebied. Dit is ons deltagebied, ja, ja. En dit is wel een heel erg belangrijk gebied voor de vogels, toch? Ja, klopt, ja. Dus voor overwinterde vogels, maar ook onze kustbroedvogels hier zo. Dus zoals de bontbekplevier die hier achter de dijk broedt. Ja, is de bontbekplevier, want je hebt ook de strandplevier, ja, geloof klopt. ik. Ja. En is die zeldzaam of valt het mee? Ja, ze staan op de rode lijst. Oh ja. Ja. Dat betekent dat het niet goed gaat met ze? Dat ze bedreigd zijn, ja. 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 En waar ligt dat dan aan? Wat doen wij verkeerd? Ja, deze twee soorten die staan heel erg onder druk van recreatie. Oh ja. Dus ze broeden op plekken waar het heel erg druk is, vaak met mensen. Dus zoals een zeedijk. Ja, want ze broeden op het strand en zo, hè? Stranden. Dus echt tussen schelpjes en alles. Ja. Ja, dus ja, dan gaat iedereen in zijn zwempak doorheen rauzen en dan is het gebeurd. Ja, je ziet ze ook niet natuurlijk. Ze zijn Nee, geweldig. nee. Schutkleurtje op zo'n dijk met een beetje wit, een beetje zwart. Ja. Hey, ik vind het hier trouwens wel prachtig mooi. Oosterschelde, hè? Ja, ons grootste nationale park in Nederland. Oh ja? Voornamelijk water, maar... Ja, maar ja, toch een park natuurlijk, ja. in zekere zin. Zien wij al plevieren? Nou, ik niet. Ja, ik zag hem net al van zijn nest afgaan. Ja, zag je hem eraf? Oh, dat is wel een nest al. Ja, en je ziet daar de afzetting Ja, waarmee de bontbekplevier beschermd wordt. oké. Oh, dus dit is Ja. speciaal voor de bontbekplevier. Zodat er geen mensen komen, geen fietsen. Je kan nooit voorkomen dat er mensen inkomen, maar de meeste mensen houden zich er wel aan. Waar zit hij? Je ziet dat blauwe bordje? Dat is een infobordje Ja. dat aan het raster hangt. Ja. En daar een meter links van zit hij op de grond. Oh ja. in Je te ziet zetten. alleen zijn kopje. Dat, Ik echt dat, zie hem. dat Oh ja, zwart-witte. ja. Schatje. Ja. Oh, hij heeft dus nog geen jongen. Dan wordt het ringen, dat gaat hem waarschijnlijk niet worden. Oh, hij heeft nog eitjes. Ja, hij heeft nog eitjes. Ach, dat is wel jammer. Geen jongen die we kunnen ringen vandaag. Nee. Je kunt de natuur niet dwingen, hè? Nee, dat kan niet. Gelukkig niet. Helaas, we gaan dus niet ringen vandaag. En we mogen ook niet dichterbij, want broedende vogels mogen absoluut niet gestoord worden. Het zijn juist dit soort stiltegebieden die ervoor zorgen dat we hier nog redelijk wat bontbekplevieren hebben. Ik geloof dat er in Nederland zitten. Hoeveel paar, Maarten? Zo rond de 300. Dat is eigenlijk zo bitter weinig. Hè? En hier zitten er Vorig jaar hadden we in dit deltagebied 160 paar. 160 paar. Ja. Ja, dat is toch veel, ja. Ja, Dan Dat is de het helft weer van de veel. Nederlandse Ja, populatie. zeker. En de rest zit bij de Wadden of wat? Ja, vooral in het Waddengebied. Want Ja. je hebt natuurlijk diezelfde soort grond nodig Ja. en die slikken en Ja, alles. klopt. Ja. En daarom is die Zeeuwse delta voor veel vogels van levensbelang. En het is dus essentieel gebied op de internationale vogeltrekroute. Om te rusten, te broeden en te eten. Je moet je voorstellen, dieren die hier, vogels die aankomen uit Afrika, als je die vangt, hè, net zoals Maarten, als je weegt ze, je ringt ze, je vangt ze na 3 weken terug, zijn ze 70% in gewicht toegenomen. Ja. Ze hebben zich letterlijk vet gevreten. Ja, Dat is hun benzine om naar de volgende stop te gaan. ja, bijzonder toch Dus eigenlijk, hè? als je de Oosterschelde en alle andere zeearmen dicht zou maken, zou je hetzelfde doen als je zegt, Frederike, je gaat morgen naar Spanje, maar helaas, er zijn geen tankstations onderweg. Ja, dat ga gaat mij je niet niet lukken, nee. Dat ga je niet aan. Hé, luister eens Maarten.
Hoe is het nou om de hele dag met je vader te werken? Ja, dat is mijn interesse voor vogels is vooral door hem natuurlijk. Ja. Met de paplepel ingegoten. Ja. Nooit gedwongen hoor, door zijn pa. Want Nee. ik zei altijd, ik ga naar buiten, wie mee wil gaat mee. Ja. Toen hij slaagde voor zijn HAVO-examen, vroeg ik van, wat wil je voor cadeau? Een nieuwe laptop? Hij zei, nee, een weekje met jou naar Hongarije vogels kijken. Nou, wat is dat leuk In zeg. een tentje. Ja, hij zit lekker op de eitjes. Nou jongens, blijf genieten. Ja. En ik ga jullie weer zien, hoop ik. Goeie moed, hè? Yo. Tot ziens, hoi. Ciao! Nou, wat ontzettend jammer dat we niet konden ringen eigenlijk. Want ik zag mezelf toch wel zo'n mooi pleviertje in mijn handen hebben. Hè? Jammer, hè? Ja. Maar we gaan nu ook iets leuks doen. We gaan nu naar Ans Bakker. Zij is glaskunstenares. Ierseke gaan we heen. En daar heeft zij haar tweede huis. En ze maakt geweldig mooie dingen. En ze heeft zich laten inspireren door Zeeland. Want daar komt haar man vandaan. Dus zie je maar wat die liefde allemaal doet. We treffen Ans bij de beroemde oesterputten van Ierseke. Hier zoekt zij ingrediënten voor haar kunstwerken van glas. Jeetje man, kijk, het lijkt wel of je terug in de tijd loopt. Ans! Hé, daar ben je! Hoi! Hey, goed je te zien. Ja, wat ben je allemaal aan het doen? Nou, ik ben hier die oesterschelpen aan het... Het is een mooie droge... Ja, een mooie plek, hè? Fantastisch, hè? Ja, hè? Dan ga ik wel lekker op dat schuurtje zitten of op dat muurtje. En mag iedereen hier gewoon komen? Nou, eigenlijk niet. Oh. In het verleden... er staat ook een bord verboden toegang. Oh, dat heb ik helemaal niet Maar gezien. ja, tegenwoordig dan... er lopen zoveel toeristen dan hier. Eigenlijk mag dat niet, dus dan moet je een soort geleidetocht doen. Maar ik bel dan even en dan weet ik een beetje de weg en dan fiets ik heel hard of ik loop heel hard. Ik heb het helemaal niet eens gezien, joh. Maar het is wel een fantastische plek. Prachtig, hè? Goh, en hier, kijk, hier ligt toch een lekkere, dikke, Ja, grote joh. schelp voor jou. Die neem ik allemaal mee, die kan ik mooi Kijk eens, gebruiken. wat een schuit. Ja, super, hè? Moet je die niet hebben? Geweldig, ja, die wil ik Moet je eens zeker. kijken, wat Die een wil ik lekkere zeker. Mooi, hè? grote. Ik wil soms een beetje dunne. Oh, Oh, deze ja. is mooi dun. Want Kijk, hoe daar die- dunner, hoe beter. Die dekseltjes zijn natuurlijk heel dun. Die zijn Ja, ik ben super, al hè? gelijk helemaal aan, zie je? Ja, hier kan je prachtige dingen van maken. Hè? En Ja, die- die dekseltjes die zijn plat, dus die blijven niet zo aan het glas zitten. Die vallen er ook weer af. Oh ja, Maar hier gaat het glas omheen en dan blijft het kleven. ik ben wel heel erg Super, benieuwd. hier Wil je doe die? Ja, je want die is zo anything. mooi Ja, groen. Zeker, prachtig. Hoe kom je hier nou zo verzeild, joh? Nou, mijn man die komt hier vandaan, hè? Die komt uit Ierseke. Ja, die komt uit Ierseke. Ja, die heb ik in Amsterdam ontmoet. Oh. Maar gekoppeld. Zijn Wij jullie gekoppeld, we hadden een feestje. Oké. En daar kwam hij en ik ook. En toen bleek En het een toen- zeeuw te zijn. En dan ben je hier aan het zoeken. En ook Ja. nog andere dingen dan schelpen? Of... Mosselen zoek ik ook, maar meestal eet ik die dan. Want Oh, dan- die eet je gelijk op? Die eet ik gelijk op, want dan zijn het mooie dunne mosselen. En dan kan ik ze gelijk verwerken in het... dus die heb ik thuis al liggen. Als we naar mijn huis gaan, dan kan ik je laten zien wat ik ervan maak. Ik vind dat heel erg leuk. Oké, Daar ga ik meteen op in. let's go. En dit is al vanaf 1870. Ja. Dat ze hier met de putters zijn begonnen, de Oosterschelde. We gaan hier oversteken. Ja. Daar. Hier wonen wij. Oh, geweldig zeg. Ja, ik heb het hier maar even neergezet. Ja, machtig. Ja, ik was een beetje bezorgd dat het een beetje tuttig zou zijn. Maar het is het helemaal Dan had je niet. me eruit geknipt. Nee, dat had ik nooit gedaan. Nee, dit is meesterlijk. Stoer, hè? Ook met die kettingen en zo en dat touw. Ja, het hangt... Het is... Ans maakt dus glasobjecten, met vaak oester- en mosselschelpen erin verwerkt. Ik vind het verrassend mooi, vooral omdat het geen standaard glaswerken zijn. Ja, maar luister eens, heeft niet heel Ierseke zo'n lamp? Nog niet. Maar dat is Nog gewoon niet. geweldig. Maar ik doe dit samen met blazers, hè? Dus ik blaas niet zelf. Nee, hè? dat snap ik. Nee, dat ik is kan toch echt gieten. een vak. Ja, hè? ik kan gieten, want daar ben ik mee begonnen. Mhm. Glas gieten. En toen wilde ik meer ruimtelijk werk maken. En toen dacht ik, ja, dat kan ik toch niet alleen. Dus toen ben ik samen met een blazer gaan werken. Hey, en Ja. dit zijn gewoon Dit zijn afgietsels afdruk- ja, allemaal van de afdrukken mosselen. mossels, ja. Ja, dit is toch Kijk, geweldig. maar deze hebben we gegeten vorige week, dus die gebruik ik dan.
Jeetje. En dan doe ik ze in de zandmaal. Nu heb ik hier, deze mallen zijn klaar voor een oester, hoe zeg je dat, een oestervaas. Hier heb ik eentje klaar, die kan ik eruit halen en dan een beetje schoonmaken. Ja. Eigenlijk zit het gewoon helemaal aangesloten. Hè? Hier blazen we dan in, helemaal aangesloten. En dan, vloeps, komt hij er zo uit. Nu ga ik dan kijken van wat ik weghaal, ja of nee. Soms vind ik het mooi om toch gedeelte van het zand te laten zitten. Ja, dan moet je het wel een soort... Ja, dan maak ik het fixen vast. of zo, Ja, dan fixeren. fix ik het met, dat doe ik houtlijm met water. Ik ga hem allemaal geheimen vertellen. Dat moet je niet doen, hè? Houtlijm met water maakt niet uit. En dat doe ik met een kwast, doe ik dat, en dan wordt het keihard. En andere, kijk, Het is echt dit een object, dit. Het is echt een object, ja, dit is echt een object. En hoe moet die staan? Dat ben ik dan- Ja, ik ben ook altijd benieuwd hoe het, zeg maar, Uiteindelijk. hoe die uiteindelijk, dus dat is altijd wel even zoeken. En soms, ja, zie, daar gaat weer zo'n oestertje kapot, maar Ja, kijk, die gaan nog hij gelijk. blijft uit zichzelf. Ja. En soms moet ik polijsten aan de onderkant, zodat hij echt... Ja, dat hij goed, Ja. dat hij goed vlak staat. Ja, en je zei ook bij de waterkant dat je het zo mooi vindt waar land en water Ja. elkaar ontmoeten. Ja. En dan de plantjes die daar net zijn. Ja. En dan een stukje steen en hoe het afloopt. En dat is, Ja. dat Ja. kantelpunt daar ga je weer helemaal plat voor. hè? Dat raakt mij altijd heel Ja. erg. Ja, we gaan via deze... Nou, dit maak ik dus ook van die kettingen. Ja, nee, dit is toch een hier fantastische ook. lamp. Je hebt mij helemaal Leuk, hè? aangezet. Ik ga ook een lamp maken. Dit zijn allemaal van oude brillenglazen. En hier van die oude onderzetters, zie je dat? Heerlijk. Oh, Oké. ik heb er zin in. Yes! Dan weet Nou, je waar je mossels voor moet gaan verzamelen, Ik hè? vind het Oesters. echt geweldig wat je maakt. Dit is behoorlijk Zeeuws. Ja, En dat komt eigenlijk allemaal door de liefde. ja. En het was ook die passie voor die Oosterschelde. Want als ik met Ja. Johan hier was ergens, dan zei hij dan zei ik, kom, we gaan naar zee. Maar hij komt van hier en dan zei hij, zee, Zee moeten we daar. Moet ik in, moeten we daar? En hij hield ook niet van zand. En ik vond het allemaal maar heel fijn. Dus hij zei, nee, we gaan hierheen. En dan zaten we op dat dijkje. En dacht ik, moet ik nou op dat dijkje? Dus dat ik in het begin heel veel weerstand tegen. Dus dat Ja. heeft heel lang geduurd voordat ik van de Oosterschelde ging houden, zeg maar. Ja, nou, ik Dus vind dat dat, is wel is een, toch wel een hele mooie match. Jij en de Oosterschelde, Hm. dat is duidelijk. Jongens, en Ans Bakker, dat is echt niet voor de poes, want die is zo bescheiden, maar ze is gewoon beroemd. Eigenlijk zit in Japan en in New York. Maar we gaan nu naar de Westerschelde, want wij gaan daar lamsoor zoeken. En tegenwoordig zijn al die groenten, die zijn die zeegroenten, dat is heel populair, want dat is heel erg gezond. En dan gaan wij zelf, we gaan een bootje op en zo, gaan we allemaal doen. Leuk, jongens, zin? Heel erg leuk, ja. Eén dingetje is wel een beetje jammer, Monkey die mag niet mee. Want die mag niet op de boot, is te klein. Michiel, Hoi, ik ben Vee, hoi. Ik heb hier mooie kleur ogen. Groen, hè? Groen. Zeegroen. Zeegroen, ja. Ja. Fantastisch. Ik vind het zo leuk dat we dit gaan zien, want het is echt, hallo, heel erg modern en heel erg upcoming, zeg Zeker, maar. Hè? zeker. Iedereen wil zeegroenten eten. Dat klopt, dat klopt. Dan gaan we eens kijken. Ja, vind ik heel erg leuk. Hoe gaan we dat doen? Met de boot? Oké, oh ja, want daar moest de hond. Het is een kleine boot, hè? Ja. Hoe kom je er nou toch bij dat je daar dan moet zijn ook? Nou ja, dat leer je op een gegeven moment wel. Dus op een gegeven moment kom je erachter dat die zee, nou je lamsoren, dat goed... Dat daar groeide, ja. Maar iedereen eet dat natuurlijk al eeuwig hier. In Zeeland wel. Ja, toch? Best wel bekend. Ja, Nou, we hebben er een vergunning voor aangevraagd en die hebben we gekregen destijds. want in Nederland kan je helemaal niks doen zonder vergunning, toch? Dat bedoel ik, ja. Midden op de Westerschelde ligt een zandplaat vol lamsoor. Met vloed verdwijnt de plaat onder water en met eb kan er geoogst worden. Willen jullie zeggen dat dit meegaat? Dan neem ik de barbecue van mee. Dus dit is een lamsoor. Ja. Ja, het ziet er toch uit als een lamsoor. En weet je, wat ik me nou afvraag,
Ze zeggen dat het niet echt lamsoor is wat in de winkel ligt, maar zeeaster. Ja, dat klopt. Dat is eigenlijk een naamsverwarring. Want... Hoe dat precies is gekomen, weet ik niet. Nee, dat is best wel gek eigenlijk. Ja. Wat is het nou, lamsoor of zeeaster? Dus eigenlijk is het zeeaster, want de echte lamsoor is niet eetbaar. Is niet eetbaar. Klopt. Oh, je gaat eerst het vuur maken? Ja, dat was eigenlijk de afspraak, hè, dat we eerst... Nou, ik vind het een goed idee. En dan gaan we hier dadelijk die lamsoor op grillen, of wat? Klopt. Probeer het net onder het blad af te snijden. Ja, oké. Want de stengel is niet zo goed. Nou, je mag hem niet te kort afsnijden, want dan groeit hij niet meer terug. Moet maar eens ruiken. Als je hem net hebt afgesneden zo. Je ruikt het echt. Maar het ruikt heel erg grassig, vind ik. Maar ook jodium. Ja, jodium. Zou dit altijd zo blijven? Dat je hier zo... Nou ja, ik loop hier al in dit gebied al 20 jaar rond. 20 jaar? Ja, dus het verschuift, het verandert. Maar op een gegeven moment zal het wel een keer klaar zijn, maar je weet nooit wanneer. En was het hier vroeger dan anders? Heel vroeger was het hier gewoon kaal, er was een kale zandplaat. Oh ja? Toen is er op een gegeven moment wat zeekraal gekomen. En weer een tijdje later ook lamsoor. En de lamsoor heeft eigenlijk een beetje de overhand genomen. Maar lijkt me ook geen vetpot. Het is ook zo intensief werk. Nou, als je een beetje door kan snijden, dan valt het mee op. Deden jouw ouders dit ook vroeger? Nee. Mijn ouders die zaten in het fruit. Ik ben er ook eigenlijk een beetje via heen gerold en ik vond dit eigenlijk veel leuker om te doen. En de mens doet toch wat hij het leukste vindt, hè? Ja, het is natuurlijk dit is eigenlijk heel primitief, als het ware. Zo dat je het met de hand doet en alles. Het is hard werken, zeker in de brandende zon. Maar het heeft ook wel iets rustgevends. En dan te bedenken dat we hier heel modieus voedsel aan het oogsten zijn. Want zeekraal en lamsoor zijn op dit moment ongekend populair, ook buiten Zeeland. Wat levert nou zo'n emmertje op? Een volle emmer is 1,5 kilo. En dat zit tussen de 7 en de 10 euro. Oké. Grofweg, ja. En wie nemen dit af eigenlijk? Wat zijn jouw klanten? Visboeren, visgroothandels, groenteboeren, restaurants. Eigenlijk ja, iedereen die het wil, die kan het krijgen. Zo simpel is het. Nou moet het in de zak. Zeg jij maar hoe het moet. Kijk, ik heb het zo. Dus. Oh, een handje erop. Jo. Kijk. Oh ja. Ik heb dit ook nog nooit gegeten. Vind ik toch wel heel spannend. Zo, dat is wel goed, hè? Prima. Huppakee. Nou, als jij het erop legt, dan snij ik nog een emmertje. Dat is goed. Goed? Ik hoor het wel als ze klaar zijn, hè? Dat zal ik zeggen. Wil je ze een beetje rauwig? Nee. Ik ook niet. Goed erbakken. Ja, dat heb ik ook. Ja. Nou, we gaan kijken of het gelukt is. Nou, dat ziet er goed uit. Oh, mooi hè? Gaat het hard hè? Gewoon zo in je mik, Ja, hè? hoor. Even. Oh! Nou, dat is waanzinnig. Vester kun je ze niet hebben. Nou, dat is echt te gek. Want die zalm, je denkt die moet zout hebben, maar dat komt gewoon uit het lamsoor. Ja. Jeetje man, wat goed. Proost. Op Het het leven. leven.